Goedemorgen. Kijk naar de weersverwachting van Weerplaatsen.nl. Op de satellietfoto zien we veel bewolking boven Duitsland, België en Frankrijk, maar heel weinig boven Nederland en dat betekent dat we vandaag heel fraai weer hebben. De wolken die hier in het zuidoosten nog getekend zijn, die zijn inmiddels ook al weggetrokken en daardoor hebben we overal flinke perioden met zon en slechts een enkel wolkje aan de hemel. Een fraaie uh, vrije zonnige dag dus met temperaturen die niet al te hoog zijn. Wel boven normaal, maar minder hoog dan de afgelopen dagen, rond de 8 graden. De wind waait uit het westelijke richting is windkracht 4 à 5 vanmiddag draait vanavond naar het zuidwesten en neemt dan weer in kracht toe. Verder daalt het kwik vanavond vrij vlot tot een graad of 3, maar begint ook de bewolking toe te nemen. En in de nacht en morgen overdag hebben we dan veel wolken, en vooral het noorden en westen valt af en toe regen of motregen. Geen grote hoeveelheden. Wel een stevige wind aan zeewindkracht 7 in een binnenland windkracht 5 à 6. Zaterdag opnieuw veel wind en dan ook veel regen, 10 tot 20 mm verwacht ik. Zondag trekt die regen weg, maandag is het dan grotendeels droog. En je ziet de temperaturen voor de komende dagen rond de 10 graden, dus de winter die blijft nog ver weg. Ik ben Michiel Severin en ik raad u nogmaals aan: vandaag is de dag om te genieten, want vandaag schijnt de zon.